Archimang, lukumang, nana sasa ba yokoromo, sarana seipsa sobuso, anyung su fut sarana seipsa. Deni foroisi i gadri i achtertuin, we zien i café serf, we spedef mama sernang. We barodi, Noord go met Zuid, Oost go met West, we bari e kari hari sturu angai bani kompoti, fu archi de prespartori, en misdonanga mi one time brother jaso. Brarot ka ini? Ja, mas rakambo. Bafkaden sen amang di na trase de diaspora. Mek de harde lek zei tak ik ba harde banyang sturu kon fu archi den tori want tide tori def taki en boom fu tori de sang bepaalde man ne begrijp en de besabi en unufa programma die ze e charen kon prins fasande. Aso mas rakambo. Asator de wanda te luku te archi a president fa kondere disi sobu so masara chan san toki. Ja. Na president, dus namku a regering. I verstang dan wan conclusie trek. Dus sobu so de machawan san de machara la san kompota wang. Ja. Dat die de chala san kompota wang. Dus tijdens verkiezing, de mabe make de plan, dat de mabe berekent taki asan na 80%. Ja, ja. Dus want lenge want 20% bij DT, ibe kalanya lanya dati. Ja, ja. Maar die de man isab want in berekent tak wet fraga be opoto, tak jere no koteke sesi, Ja. de go beji banyi jono, Ja. bij de ambtenaar. Je begrijpt het hoor dat. Ja, ja. Ja. Na na sa sa ba yo kromo dus dat umora ubakaide. Dus de berekent tak dat die de man go luku, dat de man tak na 180%, dus dat want taki. Ine verdien not noti. Dus no wan karabu no wan yeke no da wan se taki ka yeb nana. Vijf en na tor dat. Ja, dus ja, allemaal klagen, maar tak ja, maar a regering be sabi sade bogomiti. Ja. Maar na teko na tori, Ja. da je si san broko en san sot olode. Yere. Ata euroko. Asan fa postu minek batake. Dati. Ya wan barchi, da verfi mooi nga alasani. Ja. Terwijl wan bubu, da ini, isaba sante tro apchi bruin sani. Ja, toch? ja. Siri sani. Mana bubu, dat te trus yo finga. Goja a verfi postu. De denka wan bum postu. Olo dape, olo. Dis no mooi prep a borgop saga ini. Ja. Dus na datare keren dis go miti. Ja. Dus dat je begrijpt archi maluku manna na sasa ba yokromo. Dus dat we verstaan taki dat je bif go set de plan fi herstel je bif go set de opnieuw baka puluku peodoro. Ja. En hij go. Ja, ja, natuurlijk. Awani. Ja, tuurlijk toch, want de man luku en de man shida keren no. Waf, in de eerste plaats, a volk Ja. epinegwe. Ja. Want dat na eerste zijn, want dat Dus keren no. wakti no kotimo voor. Dus if one man te je no tak ego ay yoku. Ayoko. Nee, anego. Anego. Dus daarom a regering die stakeren no. Unde tim ba usdong, Ja. ulukatori. Ja. Dus dan ook een herstelplan hoe dit toch? Ja. Daarom man takeren no. Wansan zeker moest doen. Ja. A koopkrachtversterking moest komen. Ja. Dat moest A komen. moest komen. I moest je de ambtenaren. Ja. Wansani. Ja. Ja, ook denk de sma, huishouding, de potisma. Ja. I luku de sching. Ja. Voor de mama dreigo Dus door. de sociaal zwak. Juist, i moest doen sanati. Maar man koso. Amankoso. Iya man. Suma. Sirbento. Siribento. Iya. Siribento sabe di na parlement, sabe fadong. Iya. Dat is Siribita fadong. ja, dat is aan mij leggen dan. Ama feni taki a regering Bij een afspraak aan man. Iya bolo. 750 gaan de sanati. Iya. Fawa kan ato. Hier no. Ik Taga. mi luku Siribento. Iya. Om een jaar mas don dape. In a parlement. Parlement. Plus ama, dus parlementariër, plus ama bij de voorzitter. Iya. CLO. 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 Ja. Toch? Dan mijn vraag is er af. Sang ama doe je de ambtenaren. Want if we doen boem sang je de ambtenaren. Ja. Die de nadi. De ambtenaren botak eieren mi een probleem. Nee Ja. toch? Dus na serif sani lek de borokosu. Dat hier. 10 jaar. Ja. Inobe verstaan dat je weer borokosu. Dus En dat nu hier. 10 jaar. Ja. Inobe verstaan dat je in dusan je worko man. Dat hier. They no do, Ja. ni mama be do ansan. Sabedu. Ja? Sabedu. Ierek bafa word is banditi. Ja, banditi, misap sana banditi ja. Dus in feite
ama tek de work om de landsdienaren. Potin wan fire karasani. Wan dwangbuis. Sobu so no maar sek links, no maar sek rechts. I fasi. Ja. Afi tandape. De man wan de man ji wan mofo. Wan mofo watera. Maar dat is zomaar bij doen dan. Ja? Dat is zomaar bij doen. Die door de bank. Dus iemand tegen Sribento bij Oroko je door de bank. Nou, dat gaan we bij doen toch. Dus Wat if alle de jaren in ons zoeken no one verlicht je de work man. Dat ineens die de event dat je hits dat op, dat je hits dat op. Serf de man fi, serf no manga je moro. Ja, want maar vergeet wat sani. Taki president legt uit ook toe. Ano se alu wande lek vakbond man. Nee, maar je serf lek Odysseus toch. Isap Odysseus nou een reus aan een ai. Ja. Isap het toch. Ja. In het land der blinden is één ook koning. Ja, maar van mij schrijft zo. Dat daar best doen dat ben ik zitten toch. Dat ben ik zitten toch. Nee, maar die man had andere opdrachten. Dat die. Want er een scenario bij dit. Dus dat die, want mijn vraag me af. Nou je kon leggen uit dat koopkrachtversterking. Aan een jongen de regering leg uit maar alle de vakbonden. Moest de edeka wang en de man sapsa de man wani. Asan nego ano pichi play. Zeg bak voor winkel. Nee man. Ano bakba no me graag bakba winkel op de computer ngara. Oh ja, je joku digitale bakba is het. Ja man, maar zit ama sabe a voorraad ving. Ama sabe voorraad. Juist. En ama sapa man pot porwang anga buwang. Ja toch. Juist. Fosana bedeso. Fosana bedeso. Nee, apistef suribento ana bedeso. Apistef suribento. Ana bende. Nee, na alasan door de bank. Dus wan porwai pora buwang. Ja toch. Ja, en dat nog kan God voor. Dus no, a regering is zetas aan kom. Ja. Alla de vakbond. Ja, de mij vergader, de konangawang discriminatori. Dit wil ik hebben. Want de regering tak toesani. Ja, toesani tak. De mataki, mi campagne money jono. Ja. Maar dat adena delig ja economie. Ja. Maar want terafasi feka orwap ci libi eteni broeksaga. Ja. Naf go planga de belastingschijf. Ja. Skoif de man. Skoif Ja. Dus kota ki bo pai 100 kolu belasting. Bewijzen van per de kajere tak je pai 70. Ja. Dus dan maar 30 hectare. Dat is niet zo. Sa euro ko. No, oplossing dat pe. Na koopkrachtversterking. Ja, maar. Bij want interessant. Ja, toch aan 30. Sa euro ko. Sa euro ko. Saf we kroipik moet uit a. Maar piste dat sribento beding net dat ja. Nee. Asana bes dine. Maar isa kwa yarta ma beta ko sani. Ama bete door de bank. Dat if embe dat door de bank presi. Ja. Alla de minister anga de man faman. Abo leiding wa isiri chisi go troase. Ina saba uitspraak. Oké dan. Oké. Maar ja. Dus dat we gwe moro fara. Natuurlijk ook moro fara. Dus dat uyera president, dat ko archa president. Maar natuurlijk heerst er in de samenleving soms een sfeer van alsof er niks gedaan wordt. Een sfeer van negativisme. En dat kan enerzijds ontstaan door ontevredenheid, waar men dan terecht kritiek mag leveren. Ja, we zijn een regering die gevoelig is voor kritiek, we luisteren naar. Daar waar om correcties gevraagd wordt, moeten die correcties komen. Maar aan de andere kant begrijp ik ook dat we met die zware campagne die we gevoerd hebben en de enorme problemen waarmee we als land zaten, als bevolking zaten, na die datum van 25 mei 2020, dat door die campagne hele hoge verwachtingen zijn ontstaan. Door de beloftes, maar ook door de voorbereidingen die wij getroffen hadden voor die verkiezing, op basis van de informatie die wij ook hadden. En op basis daarvan ons wederopbouwplan opgesteld. Om direct na ons aantreden te kunnen starten met ons wederopbouwplan. We wisten dat we in een diepe crisis zaten. Maar pas als je daar zit, vanaf 16 juli, dan zie je namelijk hoe groot, hoe diep de ravage is, hoe ernstig de crisis is, hoe complex die crisis is.
waar jij nog tot 2019 op basis van de beschikbare cijfers nog gezien had dat jouw schuldpositie ongeveer 80% was van je BBP, jouw bruto binnenlands product, 2019 80%. Gangbaar is internationaal 60%. Dan zeg je ja, dan is het een schuld die je met je nationale inspanning zou kunnen oplossen. Met aanpassing van je beleid, met een strak financieel beleid, met een strak bezuinigingsbeleid, met prudent beleid, met corruptieaanpak. Maar als je daar zit en al die cijfers krijgt uit die lades, internationale bronnen die we vaak moesten raadplegen, want die informaties konden we hier niet vinden op het ministerie van Financiën. En dan ga je zien dat die schuld van het land 180% is van je BBP. 180%. Dus met al je inkomsten wat je als land gaat krijgen, en de meeste inkomsten zijn afgegrendeld, van goudinkomsten en olieinkomsten, omdat de mapot de inkomsten ligt panti, of de massadering, dan wil dat zeggen met je restant inkomsten moet je alleen maar schuld gaan betalen. Inomapai salaris, inomapai dressie, inomapai AOV, inomapai pensioen. Dat is wat je dan aantreft. En dat is de uitdaging van deze regering om dat te gaan aanpakken. Die regering voor ons wist van die situatie. Want juni al konden ze die salarissen niet betalen. Juni. En hebben ons verzocht om die salarissen voor die ambtenaren te betalen. Maar ik kan je wel zeggen, als ze gebleven waren. Juli, hoe ben je dekbaar? Want niemand wilde meer lenen aan die regering. Overheidspanden waren al verkocht. Wat zou men nog meer verkopen? Ja, men was heel ver al bezig om die staatsoliebronnen te verkopen aan een buitenlands bedrijf. Die stukken hebben we ook gevonden, ja. Dat men daarmee bezig was om onze olie te verkopen. Om geld snel binnen te halen. Daarmee was men bezig. Begrijpt u wat ik bedoel als hij zegt dat het volk het land gered heeft? Op 25 mei. Ja, dan veranderde de situatie, ja. Wij wilden ook vanaf dag 1 al die beloftes realiseren. Maar het eerste wat je nu moet doen, is zorgen dat dat diepe, complexe financiële crisis opgelost moet worden. En je kan het niet alleen met je nationale inspanning doen. Meer nog als de bondholders van Oppenheimer 1 en Oppenheimer 2 tot aan 675 miljoen Amerikaanse dollars, waarvoor we per jaar aflossingen aan rente en deelaflossingen ongeveer 70 miljoen Amerikaanse dollar moeten betalen. Voor per money ook om. Zo, dat no wo taki atori van instantie aan de dirbiji letter. IMF. Ja. Ja. Na lusher da pera. Na luce dat ja. Da pena lusu. Ja, ja. Fa libi. Ja, want bepaalde man leg uit dat in Afgona IMF. Want IMF en je weet dat IMF van Desma e mekisma e denki en mekisma e shi IMF lek bubulaas. Oh, so je bent karasani. Lek bubulaas. Ja. Maar no dati. Nee, san ano dati. Nee. Jere no de ube taking ba, maar we tan taking mek sasam. Maar alle de man begrijpen het. Wat is er van verstaan zeepsa? Die ook de man begrijpen het. Ja. De man begrijpt zeepsa. Dat tigo aan de manati en karika legt op desma uit dat jere no. Fa IMF onsta, fa sanati. Zo. Jere jawo, dis na du omelezi maar me werif tak. Ik moest takken. Want We wachten naar bij Arkino. Nee, we wato moest verstaan toe. Ja. IMF na wan bigi
wereldorganisatie, sowieso een grondtaptori. Ja. Baka Tweede Wereldoorlog, leku sabi, want serna serf bij doe mee, maar wij zijn zodat Ja. Dus uno kata uno sabi. Zo. Dus dat Tweede Wereldoorlog, dat walo konderbeko van Holland, doi siri serefi di be feta feti, de serf beko bruyatu, anga walo tra kondere. Ja. Amerikaanse refi, i verstaan want de be doe mee toe. Maar dat pinako fada agorontap. Ja. Dat de man taki, wo opo wan soort bontu. Isabi fu ala kondere, e teken en de lever wan bijdrage dat we jepi kondere die de fadong. Die a probleem. Die a probleem, dat we je de maar, en nog gewoon taki leki, de maf EMF ook het napatapa ukuna maak de straat, Ja. en wan saka nanga money, Fuji. Asan er ook zo. Tesa sepsa of Ja. Cleone wakapsa. Cleon tak minabi misker. Nee, asa ne worko so. Nee. Fa asa ne worka IMF. Je gos don taki, je go pot santa papira da de mosori tak lukuno. Mi kan je disi maar dem do dati. Mi kan je disi maar a pres parwang ina torja so in Sernang. Na Sernang leg uit. Begin doe e huiswerk meken en dan de chisi faye karatori De mij keuring, de mij keuring, de mij checking. ja, Checking. a A plan story fee. Ja. dat de man staff level agreement. Ja. Je sabi toch? Dus dan IMF go mee tapator dat. Ja, Dus ja. no san libaf de jachi teken Ja. dat money loskom. Ja, ja. Maar dat money komt dat kan bakken no maak de sterren a minister financiën got nap. Dus zij wil leg me uit aan money, zij ook kiezen, aan het akje ook kiezen, aan een lening. No alleen Ja, aan een lening dus in pay en baga. ja. Want ter pres no de figo moro. Dus dat is. En dat door of IMF op bradi moro. Ja. Want de IDB, naar Wereldbank komt om de hoek kijken, dat de servo liever een bijdrage. Ja, omdat de machine dat je orga boom en je ook aan IMF, en maar dat we vertrouwen, vertrouwen, Ja. dat kan steunen ook toe naar money voor Zo. de projecten. Voor de projecten, Ja. dus dat no want taki, we gaan doen populistisch sani, Nee. like van in de tijd die baba club van 500, de wichita tapu je go te kwa 500 kola, san dat no de. Dus a sociaal vangnet o seti, a koersbeheersing, Ja. isabi nanga productie. Ja. Dat belangrijk. Isabi toch? Ja. Na Ja. lek sa masar chan betaki, a president. A man betaki, a gout ook ba, Ja. a bokshit ook ba, a olie ook ba. Maar landbouw neke ba. Dat is, samen beleg uit. Ja, i verstaan. Ja. Dus dat want taki, anofigos don in oso, asana ora et labora, Broko. beter werk. Zij sabi, fudu im kondu. Ja. De je waka afpassi, dalante miti afpassi. Dus eigenlijk zou je leggen uit dat zo, alles aan nama moest bonden voor meka kondre go tomorrow snel. Moro esi. Afesi. Dus in wat people in a kondere disi, die taki me werk a regeren tegen, a de bezige werk en grampje tegen. Ano loba kondre. Nee. En dan loopt de grampje Ook verder. niet. Ja. Je Sasa verstaan. neuro. Ja. En dus dat nasani, dat ko archa president. Ja. Jouw schuldbeheersing. Herschikken van jouw schuld. Hoe doe je dat op nationaal niveau? Dan hoor ik al die mensen, je hoeft niet naar IMF te gaan. Ja, akkoord, ik respecteer jouw mening. Wel, beantwoord ook dan die tweede vraag. Hoe los je dan op? Beantwoord ook die tweede vraag. Hoe los je dan op? En dat niet kon. Dat niet kon. We hebben gezegd, om deze economie te hervormen, hebben we bijstand van IMF nodig. Om verschillende redenen. We hebben strakke discipline nodig, ja, om die economie te hervormen. We hebben internationale bijstand nodig om de economie te hervormen. We hebben herschikking nodig van onze schuldpositie. We hebben IMF nodig. Maar naast IMF hebben we de internationale financiële instituten nodig. En wat zeggen ze? Ja, Suriname, we gaan je helpen, maar eerst IMF. En daarom zie je dat we nu die deal hebben met IMF op technisch niveau, staff level, dat direct Wereldbank, direct Inter-American Development Bank, IDB, direct een signaal geven. Waarbij het nu al vaststaat
dat IMF in die 3 jaren na juni met 680 miljoen Amerikaanse dollar komt voor versterking van die economie, maar ook om die centrale bank te ondersteunen. Maar tegelijkertijd komen die andere internationale financiële instituten ook om de bocht kijken. En de eerste signalen zijn dat we ook daarop kunnen rekenen van een bedrag meer dan 400 miljoen. Tel even samen. Meer dan 1 miljard. Van internationale gezaghebbende instituten voor 3 jaren tijd met rente van, zijn concessional loans 1%. Zou de vorige regering dit kunnen doen? Dat we verstaan dat president Koso. Want me bedoelt dat no kai chai seref so. I moest haar respecti. Ja. En respect na ano baie go baien. Nee. Je baie respect. Nee, in de Bijbel. Nou een merk zijn en No. Nee. Respect. Hier nou. If je charis ref bong, Ja. toch? Ja. Dan maar respecti. Dat je mij die respecti. Respecti. Sasan euro. En die seref moest je toe. Sasan euro. En dat a president Ja. taki. Want we tak ja so no nana sa baie kromo. We tak over een veiligheidssituatie Ja. naar Kondere. Een veiligheidssituatie. President Taki ook toe, toch? Ja. Ama Shatori, ama Taki jong, een veiligheid. Prong op zo. Ja, asan no bon om dat Nee. zijnde. Aman bet taki gba some langa. Taki dus de opsporing man. De beveiligers. Zo moet zo scoutu, douane, alla de manda. Militairen. Militairen. Hoef de militair zet ik ba. Ja. Dus dan nona douane, scoutu. Anga want to tra. Eenheid, ja. Isabi toch DNV dat passie. Ja. Dus dat is aan dat moest zetten. Omdat zijn de nana sasa ba yokromo. Imasir tap ala tu yesi. Tuurlijk. Ano kantaki je dat dege. Tak tamara diskapsa. Of wat sanga je dat je kar scoutu kon. Ja. Maar dat je twijfelt, dat scoutu schreef. Juist. Dus dan had het nog En maar dat nog kan. En zijn er maar president taki. Nee. Amantaka man wani eerlijke leidinggevende. Want dat, hier man, dat imabi. Vertrouwelingen toch? Vertrouwelijk. Ja toch, ama, de zeker, aborgu, amang, tamay wakastrati, Ja. dan masap hier no, politie is mijn beste kameraad. Ja, Want een if me get veiligheidsgevoel moest komen bakken. Het is dan also, hier was aan een bari kam, teki telefoon bel scoutu, maar te bel scoutu deno de zeker, dat is dan veripjes. Dat ferry. Dat veripjes. En wie gebruik je eigen recht is ook niet goed. Nee, dat mag niet. Dat Zo. mag niet. Daarom was aan het de. Zo. Is dat weer toch? Dus dat je begrijpt dat een president taki, dat de sandati moest go zitten. Dus de leiding moest go zitten met mensen met ruggengraat. Ja, zo zijn Isabi er ook. toch. Anosma de nyame kunu nyang. Nee. Want de man de nyame kunu nyang. Dat kunu karden dat bif go worko. Ja. Dat de man natero banga jullie leidinggevende Ja. vaak onderen. Ja, wat dan? Hier in Mazerga. Maar eenmaal je dat kan niet. De luku de scoutu be protesteer. Ja. Toch? Hoe me legt uit van bij mijn Morocco. Ja. Toch? If je een probleem met je werkgever, if je kan je werkgever. Ja. Dat is jouw situatie nu. Nou, dat de man go tak naar een president, Ja. dat hij mijn motto uit het kabinet, Ja. dat is zodat is napdappe. Ja, Anga den gong. wakti. Dus dat die de man die moest beschermen grens, Ja. a integriteit, a kondere. Ja. Ja, dat is amsa. Dat de man napdappe aan de gong, de siding leider van vakbond. Ja, Hij hits de man op, hij legt de man uit dat hier no, van napja zo op een vakbond ook toe. Nou, hier no. je joko mami wan archie. Arking. Mek des ma yere. Zo, dus dat je begrijpt dat je met betrekking tot de veiligheidssituatie zou jere, maar dan meku archie, sang a president Taki. etaki en Ja. sang o gebeur. Ja. Ja, die veiligheidssituatie in ons land is niet acceptabel voor ons als regering. En we zijn niet eens met de veiligheidssituatie. Het veiligheidsgevoel van de samenleving staat onder druk. En wij willen als regering structurele veranderingen hierin brengen.
We hebben geconstateerd namelijk dat er zwakke managementstructuren er waren. En we hebben als regering beslist, we gaan die management versterken. Van al die veiligheidscontrole en toezichthoudende instituten. Bij DNV zijn we al in een vergevorderd stadium. Bij het Nationaal Leger is het al geïmplementeerd. We gaan nu naar het Korps Politie Suriname. Douane gaan we daarna en alle andere diensten die onderworpen zullen worden. We willen professionele diensten. We willen integere diensten. We willen diensten die dienstbaar zijn aan de samenleving. We willen diensten hebben die voldoende vertrouwen uitstralen naar de Surinaamse samenleving en de burger toe. Dat willen wij. En die dingen gaan komen. Die discipline moet terug. En als er sprake is van situaties, issues, uitspraken, waar wij als regering merken dat mogelijk tuchtrechtelijke normen of strafrechtelijke normen zijn overtreden. We zien die beelden allemaal op social media. Heb ik vandaag in de regeringstop besproken. De procureur-generaal en de minister van Justitie en Politie gaan een brief krijgen, vandaag nog, om al deze zaken te onderzoeken. Dat is ons beleid als regering. Dat we niet een leiding in dit land hebben die toestaat dat er strafrechtelijke normen bedreigende taal gebezigd wordt. En wij doen niks. Aan waar regering die hier? Aan waar regering die? Laat dat duidelijk zijn. We kijken uit naar het onderzoeksresultaat. Zo, we dan doe je van president Taki. Ja. De man dat daar toen ze voor wordt naar vormos. Nee, natuurlijk niet. Je begrijpt. Dat we verstaan Taki. Eigenlijk, als aan zij gebeurt, mensen wil mij sluipen. Ja, maar door ook bijna. Abidje man. Ja, maar volgens amang tak dat op tapu, Ja. dat we zora volk ook toe direct van Ja. Luguno, alleen ik kom, Ja. dan arki wan borgu sa leg uit, va, maar het trouwen zijn en verstopt bepaalde kanalen, om Luku. Beste mensen, goeiedag. Luku Ansanja. Dus eigenlijk, dat de verstoppende, na, is ook te danken aan wij als Surinamers. Luku Ansanja. Kijk. Beste mensen, kan je je voorstellen? Laten we eerlijk zijn, guys. Fa one tak appreci musu. Luku ya. Kijk. Stranamang, dista serang. Dat fa one ook te kasa musu. Dus, aan de ene kant, Luku ook te lobbying. Chakatori. Zo, dat we verstaan na sasa bij Jokoromo. Maar volgens mij we aan Odof Jono. Sobuso, de bigi wang, dis dona futufa bergi. Dat de sabi seipsa tap na a bergi. Dat jullie jong wan winsi krengo ino mashi ete seipsa. Dus dat wan taki. Archi sa de bigi wang elek yu uit lek jong wang. Fuka verstaan taki. Afaraga ne wai somoro. Afaraga e wai terafasi. En samate yunu. Trusiani na grong. Pranuansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De het nap ik wan jaja sarana man of wan jaja sarana uma. Met ako granta niftide. Volgens mij baru ori, me aksunu nogmaals, COVID de, horen naar bepaalde protocollen en probeer nyamvoer, fruit, groente, aan het drinken voor water. Als je zorgt dat je het gezond. Met ako grantangi. Get up, stand up for your right. Get up, stand up, don't give up the fight.